En wat zou de koningin? Het is te mooi en ze vregen dat ik er al lang stond, maar ik stond er nog net zo heel lang in. Nee. Nee. Een paar keer toch wel langer. Ja. Ja, zo lang heb ik binnen. Je steen hier, de koningin kwam correct doen. Wat vond je ervan? Nou, ik vond het wel apart, want ik hier nog net echt eerder zo'n heen. Ze weer dichtbij, hè? Ja. Nou ja, en wat vind je ervan in het echt? Nou, ze wel iets dan op televisie. Je hebt vanuit de tuin schoon naar de koninginnen. Hoe wie dat? Ja, fantastisch. En met alle kinderen hier te zeilen en een hele happening. En ouders die kwamen kijken en allerlei bekenden. Ja, leuke gebeurtenis. Kort, maar erg leuk. Ik werk hier en we zijn even eens kijken, ja. Even het work deadline. Even het antwoordapparaat erop en even kijken. Jo, hij haar op een foto. Ja, geweldig. Het was heel kwaad al hier, maar het was fantastisch om haar hier in Balk te krijgen. Van de morgen was ik al op tijd in Balk, want ik moest natuurlijk even naar de kapper. Ik was al tjen houden, maar ik ben bij de kapper gekomen. En het was een heel soort poespas hier in Balk, maar ik ben toch blij dat ze geweest is. Ze waren erg geïnteresseerd naar de duurzame manier van werken. De groene energieproductie die wij hier op de plaats doen. Dat was haar punt maar wat ze kwamen. En dat doen we met 2 generaties. Dus mem en mijn vrouw en ik. Heel apart, heel bijzonder. Alleen nog al de aandacht die zij vestigt op onze burgerij. En dan komt ze nog langs en ze gaat bij ons aan de keukentafel zitten. Ja, onbeschrijfelijk.